Uit mijn bundel Na het paringsritueel. Een week geleden verschenen, inderdaad. Het openingsgedicht. Beschut. De afspraak is dat we elkaar niet duurzaam schenden. In onze monden groeien nieuwe tanden. Als we slapen, omklem ik je schouders, zodat je niet oud wordt. Slangen, opgerold in het gras, rond een tak gewonden of bruin in dorre bladeren, aarde. Camouflage is de bereidheid op te gaan in wat je inbedt, een uitstulping te vormen van de ondergrond. We ontkleden elkaar. Je legt jezelf op mij. Het is alsof je lichaam uit het mijne groeit. Grond. Dit gebed is een verwijt. Ik woelde de grond om, mengde hem met lucht, steunde op de steel, amechtig. Met korte, felle slagen hakte ik stenen tevoorschijn, groef ze uit. Alles zo hel in de pornozon. De kop van de woerd bazuinde groen, het kobalt van kruin en staart van de pimpelmees, boterbloemen, klaprozen, alles naakt en vol van zichzelf. Donker, waar was je toen ik je nodig had? Psalm voor de stad in de woestijn. Ik liep door een overdekte stad. Kronen, fonteinen, zegevierende zuilen van licht, schermen. De stad zoemde als een reusachtig insect. De polsen van de mensen rinkelden, hun vingers knisperden. Het jongste groen in de tuinen, vals blauw het gemaakte water. Rijen zaailingen aan weerszijden, obelisken, wakende leeuwen, kathedralen groter dan koloniserende ruimteschepen, bogen en bruggen. Ik liep door een overdekte stad. Ik straalde, ik vergat te sterven. Duik. Hij verschuift de radio van de rand van de rivier naar het droge, de onderstroom. Zware laarzen deden hem zinken. Maar de muziek, de muziek. Ik zoek een hemel voor mijn vrienden. Ik zoek een hemel voor mijn vrienden. Een luwte, een enclave, een corridor waar een traag feest gaande is. Een fles mezcal binnen mondbereik en wijn en koud Mexicaans bier. Mijn vrienden kunnen schilderen of een instrument bespelen, zingen, met ontzag drinken, vlees, kruiden en bereiden. Een oude platenkast draait 78 toerenplaten met een naald van hout. Een gotisch ruimteschip stijgt op en iedereen begrijpt het. Het plafond is hoog genoeg. De enclave is omheind. Hoe de donkere wijn in de gelovige monden fonkelt. En tot slot, voor Menno Wigman, terug. Met holle wangen zoog je rook uit de lucht. Een sigaret verlengde tussen je vingers. Werd heel en hield op te gloeien aan de punt. Je las een bundel terug tot de openingszin. De eerste hoofdletter, titelpagina, kaft. Scherven voegden zich samen tot een glas in je hand. De plas op de vloer verdampte terstond, viel droog, als op een wit, hete ovenplaat. Je lichaam richtte zich op, een droom in een droom, een vlinder die in zijn kokon terugkroop. Je ogen stroomden vol licht. Een valk keerde weer naar zijn kooi, gelokt door een prooi, een met zand gevulde leren buidel met vlees eraan. In je gedichten draaide je de dood een loer. VPRO Poëzie draait helemaal om Nederlandse en internationale poëzie. Je vindt niet alleen interviews en portretten van dichters, maar iedere week lichten we ook een ander gedicht uit. Maak kennis met dichters en de mooiste poëzie en vergeet je niet te abonneren om geen enkele video te missen.